Het Dwaaienmeleeg, Boppe Frenscher, is aan Lieds natuurgebied dat hielendal troch landbouwgroen insletten is. Kruidenvogels hebben het hier hield die dreiger. Adrie Bakker en Rien Terpstra van de Vogelwacht Frenscher hadden al 20 jaar de kruidenvogels in de gaten. Elk jaar wordt het een beetje minder. Elk jaar komen er wat minder vogels. En dat is niet in 20%, dat wordt ook maar dat is toch 5-6% elk jaar minder. Het Dwaaienmeleeg is een paradies van vogels, maar te Lieds voor alle kruidenvogels. Vooral naaikommelingen kunnen geen plek vinden. Ja, die willen vaak in de buurt van waar ze uit uitkropen binnen, waar ze verbreiden. En dan is het mooi als ze in de omgeving eens het breedgebied vinden kennen. En hier is dan eens met 20 per 20 hectare aardig vol. Dus ze willen dan vaak in de omjouwing een plekje zoeken. En daar is in de naaste omjouwing net zo heel veel geschikt gebied hier. Landbouwgroen is net geschikt voor de kruidenvogels, omdat er minder eten te vinden is. En ze kunnen makkelijker opeten worden door predatoren. Als je dus net genoeg grote en oninsluiten gebieden hebt, of goede kerngebieden, maar daaromheen onpast beheer waar die vogels dus groot worden kunnen, ja, dan krimpen in zulke gebieden op een lange duur krimpen de populatie dan vaak. Ga je me nog wel doen om die vogels in de gaten te houden? Ja, het is elke keer fascinerend en mooi. Dat zit gewoon in je en dat zal altijd blijven. En natuurlijk vinden wij, dat gaat je wel om je hart dat het minder wordt. En dat je zeer in wijzen.